Bedoel van mij zo'n voetbalploeg kreeg Taurus op een rij. Zo'n kruintjes en een ware wanden groen van Aspengoud. De lichtjes die van op de schoenen foto op de schouw. Dat was de eerste les. De tweede les. Je zit, per exempel, op een receptie. Je zit op een receptie. Hé, André? Ja. Hela. Ja, zo is het stout. Ja. Of weet je zit op een receptie en je moet iemand iets vragen. En je kunt dat op een normaal manier doen. Zijn de doosjes al daar? Ja, ik denk. Ah, alleen santé, hè? Dat is lekker. Post, hoor. Weg. Dag Yves. Dat lukt. Nog iets verloren? Ja, jong, zeg het maar. Zou je me straks nog de recepten kunnen thuis brengen? Ah, met een auto? Ja. Ja, jong, dat is geen probleem. Fantastisch. Merci. Hè. Dat was de normaal manier. De gewoon. Dan kon je ook iemand iets vragen. Op een ambetante manier. Dat je ook zo ordelijk maakt. Dat je ook zo'n betentaan aantragt. Luistert, ziet en leert. Yves, weesbeeld. Goed, jong, goed. En voor een nieuwe auto. Goed, Ja. Vol plakken zeker? Ja, ik moet niet klagen. Ja, maar ik was bij de metskes door babbelen. Ik ga Ja. nou even terug gaan. Hè. Ja. Oei. Het is toch al een beetje laat aan het werden zijn. Hé, Yves, kan je nog lang blijven? Nee, ik ga mijn glazen leeg drinken, zet, dan zijn ik weg. Zeg, zet je van mij? Voor wat? Ja, de Staarse. Molide. Dus de Staarse. Allee, je gaat uit, hè. Dan gaat je rechts, altijd rechtdoor. Aan de ene gaat je maar links. Ja? Altijd rechtdoor, derde stroot rechts, de tweede links. Aan de lichte gaat je terug rechtsaf, dan de derde links, tweede terug links. Rechtdoor, aan het kruispunt rechts. En doorvroot je het nog maar eens, dan zit je op de rimtoor. Maar dat is richting Herk, zeg. Maar met een man. Was goed weer vandaag, zeg. En ze hebben nogthans per tang gezegd. Zeg, de buiten had gezegd dat komt regelen. Dat komt peperstijle regelen. Regel, zit je hier te regelen, te Ja, regelen? nee, maar hij heeft gezegd. Je moet, het is echt hoor. Zeg, weet je nergens geen taxi? Nee, dat weet ik niet, maar in een taxi, zoek dat voor een gsm. Ah. Daarvoor kun je toch opzoeken, de nummer van een nummer taxi? niet. Nee, die heb ik niet, zeg. Zeg joh, de taxis die zijn al duur vandaag. Ja, taxis, dat kost geld, hè, Luc. Ja. En de nafta, dat is zeker doorbij, dat is lucht maar altijd Ja. door. En al die verzekeringen, duurder dat is. Ja, dat kost geld. La. Ik denk dat gewoon doorgaan doen, dat ik toch zorgen dat als er geen regelen, dat je een taxi hebt. Het is me gaan maken, hè. Zit het ondaan, hè? Zeg, Luc. Wou je nou aan mij vragen of dat je mocht meerijden bij de auto? Oh, nee. Ik hoop niet dat je van mij denkt, we zien het dag zouden hebben, hè, helemaal niet. Hè. Ja, maar dan is het goed, zeg, jong. Want ik ben zelf ook met de voet, hè. Hi-ho, het werk is weer gedaan. Dan was het dan weer tot de